dit is ook een speciale gast hier in het atelier. JR is daar. Is een goede naam, meneer. Dank meneer. Want ik heb een beetje naar. Ja. Net voor de luisteraars daar buiten. Jo, we zijn ook klaar. Klomp stories al van die man af hoor al. Ja. Interessante stories. Ja. Maar we net voor ons luisteraars en ons streamers. Het is net een intro van waar je is. Wat je doet in allerlei klomgoeders. Jo, boys, nou is een voorrecht om hier te wees vanavond, man. Jo. Hier bij jullie in die studio. Ik heb al baie gezien van de radiosterren, baie van jou gezien, baie van jou ook, Tyrese. En ja, man, ik is net blij om hier te wees. Ik is JR Esthuizen, pa van twee, I'm a girl dad, so is twee meisjes. Ja, dat zijn meisjes. Ja, ik heb zo met tweetjes en ja, prachtige vrouwtje. En ja, je was support base, man. Ik is based in Stellenbosch. Ik is lang daar bij Matis Gym. En heel van Matis zijn rugby. En ja, man, ik is net blessed, man. Ik is net een braaf. Ik voel net blessed en elke dag is een zin, man. Wauw. Ja. Prachtig. Nu gaat ze maar één keer diep indive. Obviously, hij is bijna meer als net een rugby player. Maar gewoonlijk, die tijd, 78, is er radio, is er wel apparatus rugby. Zoals gaan we nu eens daar beginnen. Ja. Wat die liefde klinkt zo cliché, maar wat was jouw genesis? Voor waar je beginnen in termen van jouw rugby enzovoort. Yo, powerful, die klinkt zo de man van die woord. Ja, nee. Dat is die stoutste, man. Nee, ik heb gisteren de story geluisterd. Toen praat hij over van die genesis van de story. Dacht ik, ik ga hij adopt, man. Om te gebruiken voor die begin. Maar anyway, bro, mijn liefde, nee. We zitten eerst in Woester gebleven. Yes. Hij was mijn foundation years. Tot op 7 jaar oud. Toen terug was Esten toe. Oké. En toen Esten toe getrek, klein dorpje, gebeurt hier bij je niet. So dat is of sport, of je moet jezelf bezig houden met iets, you know. Hangen bij Total. Ja, oké, die klinkt wel was al aan bij ja, man, zo, die jongens altijd jokes gemaakt. Zeggen, kijk, ja, kan die 100 meter in je patta waarden, maar dat is net twee stoppen. En je dorp klaar, oké. Het was die. Maar ja, man, zo eerst een lagere school gegaan. Ons het zeker 160 kinderen in die school gehad. Je weet, zo elke span het zijn net één span. Het is van een ABC niet eens. ABC, één span. Maar ik heb toen achtergekomen, mijn familie is achtergekomen in atletiek. Als potentieel, verstaan ik het. Hardlopen, eerste race, graad 1, je weet moest. Eerste race gedaan en toen win ik. En toen elke jaar daarna win in een different sporting coach. Yes. Disciplines, goeie spies, gewicht, distance, short distance, long distance. Toen kwam mijn familie achter ook en hij is nog iets in sport. Zo was hij van die heels van Esten of weet je, op die platkanten gebleven. Waar was jullie? Op een rugbyveld. Nee, hij is op een rugbyveld. Oh, oké. Op waar is gebleven? Ja, zo'n heel? Ik zou maar zeggen, die oude boerenarea. Oké. Blanke. Zo, het is basically een heel zo. Ze moet opploegen. Ja. Zo, hij hield het jou? Ja, kijk, om eerlijk te wezen, die Bolte was maar altijd een favorite van mij geweest. Even in mijn latere dagen, toen ik nog pro geworden. Als ik iets toch aan Bolte staan, bij je belangrijk van deze nou. Ja. Ja, zo die liefde van rugby het maar gebeuren op je veld. En toen mijn eerste game, 7 jaar oud, toen speelde in Woester. Toen maak ik een bed met mijn overleden ma. En ik zei van haar toe, zij zei van mij, ze geeft mij 10 rand voor elke try. Toen, ik like je stories zo vertellen, ik heb 7 tries in één game gescoord, klaar. Maar ik kan ook niet over het zo was, want ik weet dat ze meer dan één game gespeeld. Maar op je oude moment dacht ik 70 rand gekregen. Zo mijn rugbyloopbaan heeft met de bed begonnen. Zo hij voor die mama's en papa's daar buiten. Spooriekennis aan, verstaan je? Misschien geld of met iets of wat, incentive. Zo ik speel al. Maar 10 rand is ik niet, nou, bij je weet nou niet. Nee, maar tijd was het. Toen betaal ze maar 20 rand en 52 rand, verstaan je? En als hij dit 7 jaar oud in de winkel stapt, is bij je weer. Ja? Kan wel jaren, 9 jaar. Daarna dat je gaat naar school, hogeschool toe in, wat is die hogeschool zijn naam nou weer? Perel Gymnasium. Zo jij moet
obviously in die koshuis gebly het, reg? Ja, ek is nie koshuis. Vir baie seuns aan buitekant, especially wat van kleiner dorpies afkom, wat 'n experience was hy vir jou gewees? En miskien is dit advice vir hulle wat nou aan toe gaan in terme van by koshuis is. Ja, weet jy, ja, because jy skip nog 'n gedeelte daar, maar ek sal hom veel invul. Okay. So van 7 jaar oud af, right? Liefde gekry vir rugby, ek het geweet, kyk, dis die ding wat ek wil doen. My ouers gesê, rugby, dis die ding. En ek het geoefen en aangehou werk en whatever. 13 kry in week gespeel, beurse kry om gym toe te gaan. Ek sou Paul Roos toe gegaan het, maar toe kom gym met 'n beurs, toe ek sê, nee man, ek wil gaan hier waar die meisies ook is. Ek kan nie, ek wil nie by jou old boys nie. Respect to Paul Roos, ek het baie Paul Roos van het gestaan en so. Toe sê ek my, ek wil gym toe gaan, alright, gym toe gegaan. En ja, het was 'n bietjie moeilik om te adapt, man, maar ek het altyd geweet ek gaan op 'n koshuis wees eventually, verstaan? Okay. So mentally het ek myself altyd prepare, man, verstaan, dat ek aan 'n koshuis wees en ek gaan haar myself, jy weet, bou en whatever. In die koshuis gebly, het was 'n bietjie van 'n adaptation gewees aan die begin, maar ons het 'n lekker brotherhood gehad, man, ons het ouens gehad wat uitkyk vir mekaar en ja, en regtig 'n hegte bande gebou, man, you know. So maar vir oukies wat koshuis toe gaan, ek sal sê net kry 'n paar ouens waarby jy kan vertrou, man. Goeie vriende. Ouens waarby jy kan trust en kyk, ek het onderwysers gehad wat ook great gewees het, man, you know. Wat seker gemaak het alles is alright, hy's fine. Ons almal is okay, you know. So ek sal sê daai sal advice wees en ag vir ouers net om die kinders te support, man, you know. Vind uit waarmee jou kind sukkel. Nie net skool gewys nie, maar soos buite skool is daar enige iets wat hulle mee kan vir jou help, you know, van daar is altyd die support wat ons laities nodig het. Kan jy sê die koshuis het jou ook gesê in terme van dissipline en almal lyk nog goed. Kyk, die koshuis moet amper soos 'n army, man, sien jy? Klok lui, opstaan tyd. Klok lui, shower. Klok lui, bid tyd. So nou bid jy kan Bybel lees, sommige ouens bid nie, hulle sit. En ek was gister lees die Bybel, bid. Alright, daarna etenstyd. Na etenstyd kom weer terug, tandeboos, hulle whatever, badskeer, whatever jy moet doen. En dan sal 'n klok wat lui uit die koshuis uit en avond was mos nou klokke, skool, pauze, klaar. Dan kon jy weer terug koshuis toe, dan sal mos nou weer klok lui, etenstyd. Klok lui in die kamer, klok lui, studietyd, klok lui, oefentyd. So alles is klokke tot 10 uur die aand. Wow. So ja. Jou dag was vol klokke. Heel dag. Kijk, as min skole, wat ek so sien. Daar's 'n paar skole, né, wat jou kan goed voorberei. Ja. Vir 'n pro rugby lewe en een van die skole is obviously Paulsum. Ja. Hoe het daai experience vir jou gemaak? En obviously vir die luisteraars wat dit nie weet nie. Jy het professionele rugby ook gespeel. Hoe daai vir jou gesit? En nog 'n vraag sommer by, het jy miskien in die hoërskoolloopbaan 'n paar representative teams gemaak, soos jou Grand Comos of Kruinswyk of so, akademies of so? Ja, okay, ja, hy's 'n goeie question en 'n great follow-up question. Ek moet vir die man kom in by. Kyk, hy question en ek was al baie hy gevra gewees. En in hindsight, ek sal sê die groot skole, jou gym boys, Roos, Paul Roos, Grey, nou Affies, Grey, al die skole. Hulle prepare die boys in a different way. Waar ek sal nie sê om eerlik te wees, ek sal nie sê dis die afrigting so seer wat dit beter maak nie. Okay. Van die ouens wat ons gecoach het, jonger jare was onderwysers gewees, verstaan? Maar wat ek sal sê is, omdat die skool so 'n rich culture het van rugby, hulle prepare vir jou, soos jy sê, hulle prepare vir jou is meer 'n tradisie ding, you know. Hulle prepare vir jou om groot games te kan speel. So nou prepare hulle vir jou vir 'n interskole wat sy voor 25,000 mense speel. So nou kry jy die experience van daai en die eerste keer as jy nou kom op 'n Currie Cup of jy kom op 'n groot stage en jy speel voor klomp mense dan soos okay, nog 'n game. Nice. Ek ken dit, you know. So daai is daai tipe pressure wat jy adapt daar so en hulle het vir my by gym het hulle vir my geleer om dit was maar deel van ons first team preparations en goed en dan
Het ons een teamtalk gehad, zeg maar die aan voor die tijd. Zit ons in een kring. Yo, ik geef nou iets zijn info, Eddie. Maar nee, dat is niet. Dat is misschien aan het coaches nou, ja. Maar dat is iets normaal. Ja. Teamtalk. Nou, elke positie. CEO's, wat ons gaan doen morgen, you know. En ons houden elkaar accountable. Tyrese, weet je wat speelt zijn, lijkt me zo'n wing. Tyrese, hij gaat morgen een trick scoren. Nee? Hij gaat niet een tackle slappen, hij gaat goed wees onder de ballen. Ik was wing geweest. Ik lijk nog niet zo niet, maar ik was wing in het center. Alright, dan zeg ik ook, alright, ik wil zo 2 tries scoren, 10 tackles maken, you know. High ball safe, you know. Nou zeg Angelo. Angelo heeft me zo scram af. Scram, ja. Ik zit dak geraakt. Anyway. Minus 1. Ja, minus 8. Scram minus 8. Anyway, kijk. Ja, alright. Angelo zei, alright, hij gaan... Zij take time gaan trade wees, hij gaan trade distribution voor ons geven, hij gaan die game voor ons control, papa. En nou gaat ons zo die hele span. En nou houden we elkaar accountable. Nadat het ons hou iets, gaat ons af, veld toe, en die aan. Nou stapt zij op je veld, dan visualiseert zij wat zij gaan doen morgen. Nou stap ik rond, want in het begin ik dacht, ja, die moet simpel die man. Wat is die wat ons moet doen? Maar man te weten, ik heb daar goed al van klinks af gedaan nou op je veld. Als ik een eerste rondgelopen heb met de rugbybal, dan stap ik, dan denk ik, alright, die zit defender voor mij, trap pom, trap hij zo dier, hardloop, trap hij defender, PD, dat chipkick oor, krijg die bal weer. Nou, ik heb mezelf mentally klaar gevisualiseerd van als ik op een game gekomen, dan is het zo, nou, ik heb al die dingen genomen. Dat is makkelijk bro, dan is het makkelijk. Maar bij je met alle veel hij dan adopt, you know, geleerd en dan, niet alle professionalisme man, in discipline bro, en hij was goed wat heavy was in de school. Discipline. Kijk, je oors het zo gaat, als er groot mensen gelopen en je zit, dan moet je opstaan. Als je bij je deur komt en als een vrouw mens wat voor je staan, of een ouder mens, dan moet je vallen. Dat deur gaan staan. Klein goed bro, als klein discipline en om te groet mee bro. Groot mensen. Zij moet netjes wees altijd, je schoenen moet gepolished wees. Zoals ik zei, zoals niet aan me. So, dat is wat de high school, zal ik zeggen, die verschil tussen high school en Anon. Ja, ze hoor wat ze hulle altijd, wanneer hulle van oudspelers praat, je raakt een betere mens. En je raakt hulle, dat is wat... Dat is altijd zo, ja, ze maak je een betere mens, niet een rugby player. Ja, oude pa en zeker goed. Ja, 100%. Dat is meer, dat is een bijna holistic approach. Dus zij, hulle try veel all-round. Al is het niet een rugby player niet. Zij gaat een beter mens wezen. Maar misschien maakt dit als rugby player. Dan moet je nog steeds bij... Bro, allemaal kan het niet maken. Honestly, no. En hij heeft ons wel het geloofd. Alles zou je zien ook. Kijk, je hebt 1% van ons gaan het maken. Nou kijk je ook rond. Ik zeg, oh, ik ga het maken. Ik is 1%. Ik is 1%. Maar zij weten niet, hè? Ja, zij weten niet. Ik ben van 99. En weet je wat is scary dan, hè? Bij die Leeuws nou, had ik nog net... Moest ik nog iets antwoorden? Ja, kijk, bij die Leeuws aan de 19 jaar, eerste jaar, toen was aangekomen. Faf was samen met ons, Faf de Kleek en Katha Pearl. Ons was een hele paar ouders in de eerste groep. Wat jaar is die, sorry? 2010. Eerste jaar bij die Leeuws. En ik was in graad 11 gesigned. Ik zal nu terugkomen naar jouw representative question toe. Graad 11 was ik gesigned bij die Leeuws, vastgetekend. Matriek, toen begon hulle mij een stipend geven, omdat ik gesigned heb. Anyway. Ja. Ik heb geld te spelen. Ja. Ik was het R1000 gegeven een maand. Was het R1000 een maand. Het klinkt nog niet bij je niet, maar... Ja, back in the day was het bij je. R1000 een maand. Plom brownies. Doe ik. Ik ga met ons een Ringo, ons noemen het Ringo Franks, wat was er, soms zo, Clint Gatsby, man. Te weer, zo, hij was die dan geweest. Ringo Franks. Je kijkt je toe, ja, R1000. Als je Craving Week maakt een jaar, 1250. Als je ISA maakt van 18, 1500. Ik kreeg een call, mijn broer. Sorry man, ik ga nou terugkomen. Ik kreeg een call. Hij heeft getekend bij de Leeuws. Toen maak ik een essay, high performance team. Zo, was een essay schools team. Toen was een high performance team wat gepikt was naar hij. Toen was het nou, joh, hij team was gelijk. Sia Colisi. Best of the best. Amka, Johan Goosen. Kijk, dat is nou de beste of de beste. Die essay schools en dan zijn nou die owens wat... Misschien 2 jaar kreeg ik gespeeld wat is aan school gemist. Ik heb die school gemaakt, maar toen ik een ijspan. Yes. En toen kreeg ik een call die in vrijdag hij overal van mij. Als je geld dan aan. Ik zei toen van wat zeg geld? Hij zei nee man, als een bonus inbetaald omdat ik klaar getekend was en het is al naar 18 gemaakt. 15.000 mee bro.
Hij is de eerste keer wat ik besef. Gehaald om Definitief. ze maken me direct voor die wazen. Ik ga UJ toe. Zo. Als een paar goed wat ze moet covers. Met trick afskate. Je weet. Mijn pa iets gegeven. Mijn zuster alles. Zo zei, ja, mijn pa had een stukje weggezet ook zo. Ja, maar het was, toen besef ik, oké, hij is nogal iets zo. Hij ziet wat er aan dit toe. Toen ik het David en Zambot later. Hij ziet wat daar. Maar ja, maar terug op jouw question van die... Representative. Ja, ik heb al die representatives teams gespeeld. Boland onder 13. Grand Como, onder 16. 2 jaar, onder 18 Kruivenwijk. En mijn matriekjaar toen winnen. Hij was ook nog een geleiderspan, mijn bro. Je benullen. Zou dat gewoon? Je benullen, Kutso, Frans Malherbe, Ricky Scroede. Lelijke span, bro. Als ik al wat je al ken, William van Wijk. Hij was als fly-off. JP Duplessis, die Wensley. Was hier gaan spelen. Ja, Steppen. Ja, wat de same lane was ons inside scene. Bro, hij was een lelijke span. Bramstein, dat je voor hem gaat checken. Hij heeft voor Italië. Bro, groot span, bro. Ik en Giza was op je wings geweest. Aan de grote wing van die Weinberg. Craig Berry, Tsotso. Ja, Tsotso, mijn bro. Ach, joh, wat ik ken van Tsotso, bro. En ik dacht, nou, die dag aan Tsotso. Ik dacht, ja, Tsotso moest without a shadow of a doubt een springbok geweest, bro. Hij was kijk, het gaat bijklank, nee, but in terms of die African players, hij was de best developed player, bro. Rera, Davis Neyman net om zo basis in zijn groot gemaakt, you know. En ja, hij was great. So, jelle was, maar wie is altijd sterk? Ik weet niet hoe komen ze nog geskopt. Dat jaar was het, hij was iets rondom hij jaar wat bij special was, man. You know? In als het zo zijn gaat, hij tijd, we just want to make memories, man. Dus we memories maken. En ja, bro, dat is wat we gaan doen, bro. En joh, het was nice geweest, bro. Dat is goed. Belangrijke vraag, though. Ik heb een school gewinnen, ja. Joh, mijn jaar heet Tossie. Mijn jaar heet Tossie, bro. En weet je wat, nee? Hij is die één game wat voor mij nog zal. Tijdens de comedy vraag. Yo, bro. Tijdens de comedy vraag. Maar weet je, Farid, na mijn graad 11 jaar, uit, nee, was ons aanbieden. Nee, aanbieden. Het was een jaar met Louis Kreder, Jalmut Lehman. Ik weet niet of ze weer Rowan en JP Smith kennen. Yes. Zitten. Ja, nou, hij heeft toen JP het center gespeeld. Toen hij jaar, toen swappelen voor hem, stad toe. Maar toen speelde ik tweede span. Rowan was ons first team en hij was die eerste schoolsprop geweest. En eventually, ik denk JP toen meer rugby als hij later aan jaren. Maar altijd was amazing brothers. En great owens ook, man. Hulle solid brassen. Maar wat ik wil zeggen van hulle twee, van hij jaar, was unplayable, mee, bro. Die span was unplayable geweest, brassen. Unbeaten. Al team wat OC team gespeeld heeft, was great geweest. En hij was... niet dat we elkaar gemist hebben, maar we spelen het in elkaar, man. You know? We krijgen elkaar misschien krijgen week als we vrij staat en VP krijgen. Maar dat was nooit een game wat we in Afis gespeeld. We hebben ook water geloof ik spelen. Ja. Maar anyway, we zijn zijn stadions toe gegaan, we kloppen allemaal zo. We gaan Argentinië toe, we beat opens, bro. En de 21 hours, we beat voor hulle. We scoort terug, we slaat van allemaal hier, we spelen voor je genoten ook. Vincent Koch, Frederik Malle, we spelen Boland VP, bestes. We spelen voor Oteniqua 2 keer, we kap voor hulle 2 keer. En ik was top 3 scorer een jaar, maar voor die in te scoren kreeg ik injury. Dat was voor mij zus. Kraks geweest. Ja, die graad jaar. En toen die next jaar. Toen zijn nog gezond, dus. Toen zijn nog fijn. Toen fijn vast. Het Frans maar leren willen. Ja bro, Frans maar leren. Ik zal nooit, maar ja, dat is wat het is, man. Toen wanneer kom je contract naar de Lions? Daar heeft een graad 11 gekomen. Graad 11 gekomen, maar begin matriek te zijn ik. Toen weet ik, kijk, ik is klaar zo dat ik waar nou niet van krijgen weer of wat gebeurt. Ik kan nou basering ook krijgen. Ik is klaar zo dat we gaan Lions doen, you know. Nou, het is erbij belangrijk, of niet belangrijk? Kan ik maar? Ja. Het is goed om dit te drinken, hè. Dan noemen we bij interessante punten. Bij keren dan denk ons, wat nou niet bij jouw boy zijn, jouw gam en jouw poros, als dat het is die coaching, wat hij difference maakt. Mensen altijd van, nee, coaches. Of, ik wil niet zeggen die races, laat ik zeggen die vijanden, of ons opponenten, of alles, maar als een heel ander mindset, hoe komen hulle is, wat hulle is. Obviously, de mensen kan niet die geld daar weer gaan. Die buying power, wat hulle nog wel heeft, om te komen in ons type communities en in te komen halen. Maar, het is net weer eens wat zij nu net, dat ik zeg, misconceptie, weer al in termen van, is niet die coaching.
Want bij ons is het niet rugby, maar daar wordt tegen mij besproken, ik kan misschien niet weten. Het is baie talent voor bad. Ze moet nog steeds achter je boeken zitten. Ik wil nog niet een stukje personal iets in zetten. Ik is bezig om nog mijn onderwijs graag te laten maken. Ik heb nog meer praktisch gedaan. En ik heb daar geholpen met die coaching. En daar was een paar leiders wat baie talent voor. Maar in die klas, man, dat zie ik. Maar wat is het? Is het een discipline ding of is het meer een... Het is een discipline en een mindset. Het rijdt waar ik voel, rugby is mijn innerste hoor. En ik zeg, cool, but ze zitten in de grond waar rugby actually realistische... Maar even bij gym, bro. Waar staan? Nou, daar is het dus ik. Hij gaat komen in hij, bro, bij je gym. Altijd talented, dan kom eens kijken wat die rapport. En nee, daar valt die bussen. Zo is er bij een gegeven punt dat je naar HAVO schiet. En nu komen ze me in bij jou. Zo zei het waar ik heb gespeeld. Bij UJ. Hoe lang, wat ik zo vraag, hoe lang is het gevat om te gaan van die varsity cup af tot in die pro? En ik weet nog nou, het is like a pathway. Maar dat was 1 season. Nee. Zelfde season. Dat is het. Kijk, varsity cup nee. En kijk die dingen. Carry cup. Om jullie te weten, ik voel die carry cup als een beetje afgewaterd nou man. Ja, het is ja. Unfortunately, ongelukkig. Een paar jaar geleden, zo, toen ik gekomen toen was die carry cup hot geweest. Hij had Springbokken wat speelt. Hij is nog een super rugby geweest, wat carry cup gefeedet, you know. Hij super rugby team, die carry cup team was net zo geswapt. Misschien sorry 1 of 2 bokken wat uit is. Maar nou is het basically Vodacom Cup, you know. So je varsity cup kan compete met jouw carry cup amper, you know. Moet die van mij, you know. Don't come at me, maar dat is mijn thought over het. Maar ik heb een high season mee, bro. Om eerlijk te wees, ik was geroep geweest voor varsity cup. En mijn eerste aan de 21 season. 2012. Nou, na jaar het klom goed gebeuren voor mij. Die coach, Hugo van As, hij belde mij. Ik is nog op vakantie. Dus nog hier was vroeg, januari, New Year's is net voorbij. Als ik die derde, hij belde mij. Hij zei, kijk je jaar, hoe gauw kan je in jouw boek komen? Ik is een eerste night. Ik zei, coach, als je me geeft een dag of 2, dan kan ik alweer. Hij zei, alright, we zullen veel deel maken van die Varsity Cup mix. Alright, ik zei voor me recht, coach. Ik kom maar zo, we gaan naar kamp toe, ik is deel van die... Maar nou is ik een die was nog in die groep, man. Hij was nog namen daar. Je weet, was nou die top dogs, jongens, wat nog gespeeld. Maar we spelen ons eerste game tegen Turkish. Rudy Pages ook, hij was nog in die mix op Pages. Hij is daar zo, Wendell Ware, wie is dat nou, Justin Sanzeri, ik weet niet of je al die mannen kennen. Het is die jongens wat nou nog aan die mix geweest. Ja, Aubrey McDonald. Ik is op die bank, ik is player 23. Ik zeg toen, hij dacht, ik kom zeker niet op man. Yo, bra, hij was loop achter. Ten Turks. Ik kom op hier in die laatste quarter, dat was hij quarters. Hij tweede laatste quarter kom ik een laatste stukje op. Mijn broer gaat wel, first touch op de bal, score ik. First touch. Rudy, ons gaat same side. Nou, ons is de lijnen geoefend, man. Ik zeg wel, Rudy, kijk je gaat net zo hier om je rak, net zo een lijn hardloop. Maar je gaat net wijs met die oor, man. Zij moet maken dat ze same side gaan. Hij tel op. Hij schiet me net zo terug. Ik kom niet die 10 leg voor raak. Niemand kan me keren. Zijn confidence is nou... Die dak, man, ja. Confidence is in. Ik zeg tegen die, vandaag had ik die jongens stukken. En elke bal wat ik na je kreeg, prikkelijn. Ik was zo hongerhond geweest, bro. Het was een verloren game. Maar ik scoorde was nou uit te rijden. Na die game staat ik elke game. Oké. En ik begin te scoren nou. Kijk, die mensen raken nou bewust. Kijk, als die man, ik ga op. Elke kick-off gaat ik op mijn bro. En ik tip die bal of ik vang die bal. En toen besef je ons bij die Lions ook. Joh, maar kijk hoe speelt die man nou. Maar toen weet je, het was niet de coach wat gebelieverd in mij, bro. You know? Ja, en ik heb coaches gehad wat gegloeid in mij. Maar die coach heeft, je weet, hij was invested, bro. Hij is joh, hij zei ja, zet hij man in die voorfront. Toen kom ik aan bij die Leeuws. Toen kreeg die wings hier in die Super Rugby. Daar is ik binnen in Super Rugby geroepen. En toen maakte ik mijn carry-cup debuut, ja. Ik onthoud nog, hij was deel van hij, ik onthoud, ik weet niet van de laatste namen gezet. Van hij was die team wat naar mij bedoel gaan. Ja, het was de All-Star type team. De laatste is een students team, ja. Ja, ik onthoud niet, want ik onthoud nog die van is deze. Maar kijk je, ik is altijd, man, kijk je, mensen in mijn cirkel, weet moest nog, kijk die Leeuws gespeeld. Maar het zijn niet rugby gefollowed. Ja. Dus redig of, ik had het niet geweten wie ik als je. Ik moest altijd, ik heb nooit
verkondig mos jouself. Ja. As jy weer plek kom. Mense sal sê, "Nee, Tyrese, hy speel vir die Lions." Maar as jy nog nie weet, dan gaan jy nie weet. Jy gaat ook niet zeggen, ik Ja, exactly. Ik ga me niet read met hij niet. Hoe kan je doen voor mijn kind? Hij is die ding van ons mensen was man. Die kind was hij always like was hij. En ik wil niet zo in die plek zijn. Ik ken niet van mij. Ik ken niet van mij niet. Ik is aan een groot naam. Kijk, niet zo groot, man. We kennen niet jou. Ik klap er ook niet. Hey. Nico, zij praat nou aan. Ja, dat is goed. Ze hebben ooit gaan op zijn keer effect het voelen. Ja, is maar het gaat maken. Oké, toen wanneer transitions in nou, like, in termen van retirement en zo. Ja, bro. Ja. Kijk, toen bij die Lions, toen gaat het goed, man. Toen in 12, of ik het gedacht, het gaat goed, bro. Toen in 12, ik maak mijn Currie Cup debuut, in Citas. Currie Cup debuut, ik speel Citas, Sharks, VP. En ons gaan spelen Citas, Sharks, VP, Griekwas. Valileru, hij man is hot. Hij was ik hij Valileru, Bian was zo'n Griekwas. Ja, bro. Hij, ik weet niet of Bion nog was. Ik denk Bion was al weer ballen toe. Oh, oké. Maar in die Super Rugby toen was Bion al bij die ballen. Oh, oké. Maar het was net na die tijd. Ja. Wally, hot, bro. Voor Wally nou... Citas toch gegaan het. Bro, hij was hot. Hij net voor ons uit elkaar uitgehaald. Hij dacht, kijk ja, hij is een piece. En hij deed het nog met die spoeddoek. Jo, hij man was... Hij was iets anders, hè. Hij was geweest. Toen hij dacht, verloren ons mee, bro. Verloren, hè. Thuis. Toen na die game, toen speel ik weer senior, toen speel ik weer Currie Cup. Hij coach zei mij, joh, ik heb nog die op enige erens gezegd. Hij coach zei mij voor hij. Ik nu zijn naam zeggen, maar hij zei mij, kijk eens hier, zij moet werken aan uw defense. Nou, mijn defense was solid geweest. Maar in het systeem wat hij wil, ik moet het a certain way gaan doen. Alright? Which is understandable. Maar hij zei van mij, toen voor hij game, ik letterlijk die week leading up tot die Griekwas game. Hij zei, kijk eens, als hij tackles gaan slip die weekend, dan gaat ze niet weer spelen. Ik zeg to jou, bro, ik is 21 years old. Ze kan niet voor een young player zoiets zeggen, man. Nou denk ik heel tijd, mijn mind is niet altijd, joh, ik kan niet slippen. In mijn game heb ik niks geslippen. Maar ik word toch gedropt nog steeds, omdat ze verloren. Yes. Maar nou ja, de goed is hij, man. Goed wat players kan mentally, kan het jou breken, man, you know. Ik zei niet, hij was 13, maar toen ga ik terug aan de 21. Ik speel toen een paar games aan de 21, omdat ik was nog aan de 21 geweest. En daarna kom ik in, score hat-tricks en je weet, nou maak je season klaar. Die next season, 2013, toen, als het was nog mijn tweede season, was die cup, gaan terug, was die cup, toen gaat spelen, dat is een jaar wat ik aan SA Students team had. En, maar toen was ik zoals, yo bro, ik is op hij brink man, ik is zoals, yo, ik is recht bro, ik is recht. Tussen die jaar wat oos, uit die Super Rugby is, Lions. Moest hij spelen, Super Rugby spelen, moest hij naar hij, speelt in de King, speelt in de Japanese spannen, speelt in Samoa. En moest wat een hele game time. Ja, het was hij challenge ding wat hulle, zodat hulle moest hij promotion relegation weer gespeeld had om weer Super Rugby te kon spelen. En so ik was na die ding, ik denk hulle sign my toe op hy tyd vir 'n deal van as ek in een van die games speel, dan kry ek so 7.500 matchfees. Maar min te wete, hulle het geweet ek gaan nooit speel. Maar ik zeg toe, jy, 7.500 matchfees is baie. Mensen, ik speel 2-3 games. 15, makkelijk 15. Hij is dubbel mijn contract. En ik zeg, joh, oké. Maar toen speel ik nooit. En was het toen niet betalen? Nee, je krijgt nog een salary, maar ze krijgen niet een matchfee. En hulle veel beloven op hij, you know. So, het was 2013 was maar een beetje moeilijk voor mij geweest, want ik het gevoel ik was physically, ik denk ik was recht bro. Mentally was ik daar, maar hij was net die, ik word elke week wordt die team zit uitgelezen en ik zit daar niet. Nou vraag ik coaches, zoietsel en jongens, hoe lijkt het dat? Ja, nee, kijk hier, ons schiet goed jongens elkaar. Dus hij heeft de brungelen klomp wings in man, van andere plekken toe. Maar strikt alleen hij man. Ja, maar het was Maastricht en Kortnosko samen en was er nog, ja, het was alweer nog gebrung en toen eventually, toen ik ja, en ik was een out of favor geweest toen eventually man, you know, en toen mentally het het tol gevat op mij, ik het eventually begin depressed geraakt, om eerlijk te wezen, ik is maar baie open op mental health en zulke conversation en wat ik maar aan mijn podcast ook oor praat, mental health en goed wat depressie en
toen kom het op een space waar ik redelijk depressed geraakt had, man. En ik was in een massive low, man. En ik weet niet wat aangaan nie, van ik is net zo relieus wat van good spirits is, man, you know. En ik is net op een low en ik weet niet wat gaan aan nie. En ik wil niet jummy. Op die veld voel ik net, out of place, je weet. Toen zei ik mijn pa, luister, iets is lekker nie, man. Ik heb het gevoel, ik wil op een rugby speel, bro. Zo heavy was het. Ja. Ik zei, die zijn die ding waarvoor ik je liefste is in die wereld. En toen gaan zien ik een vrouw, zielkundige, en praat ons nou, je weet wel. Toen is het nog een klomp goed, je weet, aan de lijn goed. Mijn ma had gesterven toen ik 16 was. Hoe zij gesterven, die way, goed, ik heb die gedeal aan meer niet. Toen is het nou die. Ik denk mijn kar was een stille aan Joburg geweest, zo hij was ook hij was ook iets wat me genoeg had, maar het was live in het gebeuren. Ja, live happened me, bro, you know. En toen moest ik nog met hij deal en toen na hij toen zat een hele opposite van die depressie, toen zat zo meer een high, een manic high, man, you know, wat ik gekregen als luisteraars, je weet, die is amper zo die opposite van het, you know, is een chemical imbalance. Ja. Toen ik, jullie klomp ons verschillende goed gedaan, geld uitgegeven, wat ik gehad had, kredietkaarten, ik heb een nieuwe kar gekoopt, eventueel ik die kar gesmashed, zeker een maand later, which was ook een miracle, want ik kom uit de kar ongeluk uit. En toen was ik opgenomen in een psychiatrische inrichting. En daar moest allemaal nog uitgefigureerd, wat goed met die bro. En hij was maar die begin van het, you know, en toen ik uitkom, ik heb ingegaan in die psychiatric clinic. 92 kg's, ik was on shape, alles. Toen ik uitkom, van ik was sedate geweest, de hele tijd sedated. Maar dat is mijn onder sedatie gezet. Toen ik uitkom, toen weeg ik zeker 110 misschien. Zo ik het in 2-3 weken. Ja, 10 kilo's opgeteld. Ja, toen kom ik... Zo lijkt ik zo'n busjes. Nee, toen ik groot mee, bro. Groot. En die mensen waar daar binnen in de kliniek was, alles zei... Toen ik binnen was, heb ik geoefend. Okay. Op en af trappen, op en af push-ups. Maar zo die mindset van ik moet nog uitkomen zo en ik moet gaan werken. Ja. Maar toen daarna, toen sukkel ik, man. Maar weet je, wat was goed in je story nou geweest is dat... Er zijn veel palen, especially voor mensen wat bij de buitenkant is, wat deal met mental health nou eigenlijk. Nummer 1, zijn veel palen gezegd, hey, iets voel je lekker niet. Nummer 2, zij help ook gaan krijgen voor die mensen waar daar buiten misschien nog deur gaan. Sure. Daar is die steps. Vertel een van die mensen, gaan naar professionele help toe. So, als er bij een goede topic wat je opbrengt en ik is blij is dier dat. Maar het is nog wel staf voor mensen op te gaan. Ja, bro. Nee, het was niet makkelijk. He. Toen kom ik terug bij die Leeuws toe, eventually toe. Alle plan was om mij te helpen, verstaan je? Maar het was too little too late, man, verstaan je? Ik kon niet die amount of weight gedropt. Ik kom terug bij die Leeuws uit en hij was denk ik gaat nog steeds spelen. Kijk, ik was net zo groot, bro. En in mijn mind denk ik, ik is groot, maar het was waterweight en het was niet fit, die man, het was net... Was die mazzel? Het was die ja, man, het was mazzel, maar het was net te groot, man. Te zwaar. Het was te zwaar, bro. En toen ze nog voor gezegd coaches zoeken. Dus dan misschien was hij misschien de coaches zoeken. Ik wil helemaal, we moet 92%. 100%. Zoals ik geweest het, maar... Die body percent en dat is... Ja, body fit moet zo wees, je weight moet zo wees, je moet kan schuiven, je moet kan move. Ja, sure, bro. En ja, en toen... Hij was een coach wat me gezegd had, hij keer, maar toen heb ik nog hoop gehad, man. Ik dacht, ik kan nog die weight afskutten. Ik wil leren. Hij coach heeft mij één dag. Al is dit die laatste player hier, we gaan niet veel pikken. Hij dacht, ik zet zo in een meeting, hij bracht het oorkant mee. Ik denk, Angelo, goed die man. Maar right, die position waar hij gezet had. Maar ik voel niet eens recht, het heeft mij, hij moest gezien. Maar anyway, maar ja, toen wat gebeurde is, hij zet mij op, hij geeft mij een loan opportunity om Kings toe te gaan. Yes. Hij zei, ik ga Kings toe, ik zeg nog, die Kings gaat die jongens misschien kunnen, je weet, maar hij zei toevallig die Kings kapot, man. Zo financieel heeft hij ook issues gehad, maar ik heb toen die weight gedropt. Toen eventually toen ga ik huis toe, Aston toe. En ik moest zelf nog gaan rebuilden, man, you know. Ik van, wat ga ik nog niks doen, next move. Maar hij zei, ik was depressed mee, bro. Ik had gevoel. Ik heb nou die dag een post gemaakt, toen zet ik een paar foto's in. Zo moments. En net van, ik heb het gevoel zoals een failure, man. You know? Ik zeg, ik heb zo hard gewerkt. En hier verloor ik je contract.
ik zei maar nou verloren, ik word misschien geresign, maar ik was 7 jaar bij die Leeuws. En hot signing uit die school uit, als ik zelf kan zeggen, you know, iemand wat geëermarkt was om het te kan maken, of quote-unquote maken. Ja. En toen kom ik terug, is 2 weken nog terug in Aston. En toen gaat speel ik een beetje bij die club, bro. United. En dat is wat ik al praten met die ouders van Botla. Yes. United. En United zijn mensen, bluff mij, bro. You know? En dat is ook ik zal altijd liefde het voor Aston. En Aston zijn mensen. En die mensen van die Bolland, bro. Van alle het mij gaan bluff. Ja. En daar had ik net via I Love gekregen. Voor die game. Voor speel, bro. Toen ik I Love kreeg. Ik speel voor Aston zo 5 games. En een buddy van mij wat bij SK Homers gespeeld had, Gary Topken. Hij was ook deel van ons schrijven week, matriekjaar. Hij zei me, kijk, je kan play for us, man. Ik zei voor hem, oké, alright, ik ga komen. Ik heb mijn pa gaan maken draaien als we praten aan met die president of Mr. Kanelen, dat is president, en Mr. Michael, en het is de managers en zo. En hij zei, kijk, we spelen maatjes donderdag of zaterdag. Hij was hier, woensdag. Zal ik gaan spelen? Ik zei, ja, ik zal komen. Hey bro, toen speel ik aan die banken, wij zaten zo meteen maatjes. Ja. Wat positie speel je toen? Toen speel ik center. Center. Ja, Zo zei je het na die klap, toen begon die center voor die balk. Ja, kijk je onthoud, mijn rugby het begin op fly af. Zo ik het mijn rugby, loopbaan het begin. Weet je, ik kreeg nog een die dag voor Brighton, man. Brighton Wolf. Ja, hij toen zei bij die baba, bij ons, in die fly. En hij dus wel. En ik kreeg toen, ik zei, joh, Brighton. Wat zei hij? Nou weet ik, allemaal praten moest met Brighton altijd, man. Zoals, weet, celebrity, top dog en super rugby. En ik letterlijk voel zoals 7-jarige leidtie. Wat dit mijn idol zien, ja. Want hij was mij staan, maar ik zei van, joh, Brighton, ze was op mijn muur geweest. En die jou weet ik, was ik geïnspireerd om rugby te spelen. Ja. Maar toen praten ze zo'n beetje Sasa, Gomez, Zulu, praten een beetje modern day game en zo. En ik wou niet in de hij praten, ik wou niet voor hem gezegd hoe great hij was. Ja, like it. Ja, ja bro, dat was maar dat geweest. En toen ga ik, sorry man, die Brighton gooi me nou af. Brighton was wing gespeeld, maar ik was een fly-off. Right? So, ik was fly-off, elke jaar kapitein geweest. En ik was zo skraal. Ik was nog een beetje groter, moest nog een beetje muscle gegaan en zo. Maar ik was een skraalboy geweest, lang skraal. En dan was het zo laken. Je weet, hij is zo en goes. Zo en goes, maar je lag op je voeten. Ja, lag op je voeten, trap. Je weet, skop. Hij type dan. Oké. Maar zo, dat is ook om center, was bijna makkelijk voor mij. Ik heb op school center ook gespeeld. Wing. Center. Op 15, 16, toen speel ik 12, 13. Oké. So, ik was maar de distributor geweest ook. En hij type dingen. Nice. Keepers en zo, ja. En toen, hoe zei je gevraagd, hoe kon je bij die switch van coaching? Oh ja, van uit die rugby. Uit die rugby maar. Oké, zo hij is nou. Vat hem gewoon 2017. Toen zei ik bij SK Homers. Ik speel voor SK voor zo'n jaar of 2. Ook confidence is hoog geweest aan bij SK. Lekker rugby gespeeld en ik kreeg toen opportunity om Roemenië toe te gaan. Europe toe. En ik kreeg een WhatsApp. Ik vertelde al die dag is ik kreeg een WhatsApp van die bara of die agent. Hij stuurde me een WhatsApp. Hey JR, how are you doing? My name is Robert. We have an offer for you. Does the amount flights that included accommodation? Ik zei van kijk, je hou gewoon net vast. Ik ga mijn pa bellen. Ik ga nou terugkomen naar auto. Ja, mijn pa is ook al lid, maar hij heeft te leven nog. Ik zei van kijk, daddy, so like it opportunity. Hij zei, nee, zei hij, man is vast. Je kan gaan. Ik zei van Robert, kijk, je is vast. Hij time, oké, nou moet je nu die visa doen, police clearance, alles goed. Ja. Pak ik Roemenië toe, gaat spelen toe voor 2 clubs in Roemenië. Awesome, bra. Awesome. Kijk, als ik enige oog gaan zeggen, youngsters. Al gaan ze niet meer rugby te spelen, gaan oorzien, travel, gaat expand je brein een beetje, man. Maak een beetje je mind op. Gaan zien wat is die possibilities. Want ik heb daar gespeeld met international players van Fiji, van Tonga, van Samoa, Australians. Ons het al super rugby gespeeld, Romanian internationals. Die leren aan de taal, die leren aan de culture, mooi plek. Ja, so dat was voor mij amazing. Ik was amper 2 jaar daar. 2 verschillende clubs gespeeld. En toen was het nou, ik kom toen terug huis toe voor een wedding. Het was mijn vriendse wedding. En dan moet ik mijn vrouw.
wat nou vandag mijn vrouw is. So ik zie toen waar bij die wedding. Zij zei, haar version, als zij kijkt naar haar version van die story is, zij het van mij gezien en zij het van haar cousins gezegd, hij is mijn man. En ik heb niks met die man gezegd, ik heb niks met die man gezegd, maar toen ik was zien, toen weet ik, ja. Dan weet ik aan mijn vrouw wist, maar ik dacht, nee, die vrouw is stunning, jongen. Something. Ja, so daar is maar hoe het begonnen en toen leren we elkaar kennen en yo boys, ja, toen ik was een beetje stout geweest, toen was het romance gehad, ze is zwanger geworden, maar toen was ik nog een contract in Roemenië. Yes. En toen met mijn obligation moest nog maar het zijn, maar ik heb mijn contract uitgezien de laatste paar maanden, kom terug. Mijn aanstaande kan je maar zeggen, zwanger. Dus maak plannen om te trouwen. Baby is geboren, mijn eerste. En toen maak plannen om te trouwen. Trouw toe, dus het moest nog maar COVID. Yes. Dus het COVID was letterlijk niet daarna. En toen, ik heb nog plannen gehad om Frankrijk toe te gaan, maar COVID. Ja, alles toegemaakt. Ik denk door die hele bezigheid. En speel ik nog een beetje bij Unimol. COVID, toen is ik basically dan. En ja, toen moest nog de working world. Ik ga een week bij Virgin Active, een week bij Matis. Ik raak involved met ik raak in de kist involved met Matis, rugby. En toen na Van der Stijl gespeeld, verleden jaar. En dus Van der Stijl toen Super B of Super A toe. En toen was ik eindelijk met die coaching betrokken. Ik was een player. Gaan als een player. En ik heb toen eventually van die warm-ups beginnen doen. Of wel het voor mij, ik net gezegd, ik vat net die ouders voor een warm-up. En toen doe ik die training warm-ups, game warm-ups. En toen eventually, toen ik bij Van der Stijl klaarmaak, toen besef ik ook, mijn body vat te veel shots, maar ik trek mijn hamstring, kijken. Cover time is de donderdag. Ja, ik was meer bij die fusio. Ik heb veel bro. Maar als ik speel, is lekker, man. Dat was great. En die is nog daar. Maar die... Ik is jelle, ik klaar maak. Ik is jelle gevoel. Maar ja, toen kreeg ik een great opportunity bij Kabamba. Hij approach mij en zei, toen kijk eens opportunity bij Matis. Derde span, zoals ik Cravens. Dus die ouwens wat nou, hij is te oud van de 20, maar hij is nou nog geen recht voor first team. Zo was werkzaam met hulle en ons het. Ons span het redelijk goed gedaan die jaar, ons het derde geëindigd in die league. Ja, zo, ik denk ik is een, ja. Hij was kwijt. Ik lijk het zo met die conversation van Sjaaf ingevallen daar ben je naar je coaching toe wat kwijt. Hij heeft hem even eens nog gespaard om me gevraagd te vragen. Zo, als je specifiek, like aan die foot, meer in die essentiële lijn van coaching of is het de head coaching job? Ik is op die ogenblik, ik is assistant coach, zoals mijn basis backline. Yes. Maar ik draai maar een beetje van alles, man. Ik is backline en attacking, doe een beetje defense, doe een beetje racking. Met die essentiële gedeelte, ik zal van die warm-ups doen, van die off-season, van die conditioning goed, you know. Maar ik draai niet mezelf. Boksen. Ja, boksen in. Ik doe maar een beetje van alles. Dat is goed. Draai maar genoeg van. Even met die forwards, als er scrum, line-outs en hij goed, dan draai ik te zien, oké, wat doen hulle, you know, wat die cues, hoe werkt het, you know, hoe die body positions, allerlei goed. Ja. Ja, kijk, een issue van die is die hier gaat gooien in die studio. Ja, ik zie hem, en is het nog eens uitgekomen bij jou? Moet het hier wees? Ongelukkig. Is het nog eens gekomen bij twee belangrijke goeden van jouw bezigheid, né? En dan ook jouw podcast. Maar is het nou een beetje klaar zo ondergegaan in jouw bezigheid en wat het bij jou is. Maar anyway, voor diegene wat nou wel weet, dat is Zajaars Pro Fitness Consulting. Pro Sport Consulting, Pro Sport Consulting. So wat bij jou is dat? Oké, so wat het eigenlijk, hoe dat eigenlijk gekomen was. Ik heb een business partner wat resistance bands, ik import het van Holland af. So ons krijg bands, resistance bands, so dat is verkoop het aan gyms, individuals, studios, etc. So ik moest die business geregistreerd om mij te doen. Yes. En toen besluit ik, alright, ik ga beginnen individual coaching doen. So dat is nou youngsters wat ik coach, ik heb een paar lighties, wat ik rugby specific skills. So dat is basis rugby specific, enige iets van stepping, agility, passing, home space te identify. En baie van het is maar die mental gedeelte van high performance. High performance. Nice. So die sport consulting gedeelte van het is om spannen te koop, you know. Clubs, scholen,
net om 'n high performance mindset te adopt, man, you know. En om te weet hoe werk het. Ja. Vat julle privates ook? Ja, privates, spannen. Ja, ik doe basis, ik doe het remotely of als hulle my wil inbring om het te doen. Vir besigheden, corporates, so die ding is 'n bietjie, die veld is open, ja. You know. So obviously mental health, soos ek gesê het, is iets wat baie near en dear to my is, aan my is, en om corporates ook te koop, man, you know, met mense wat sukkel. Sommige kere wil hulle met hulle baas praat oor sekere goed. Nou kom ek in, ek is nou nie 'n professional, ek is nie sielkundige nie, maar ek lewe daai, you know. So ek kan vir jou die background gee van hoe dit werk en hoe ek het geoverkom het, you know. So en dan hoe kan die mense vir jou in die hande kry as enige iemand luister? Selfoonnommer gee of enigiets, hoe hulle vir jou kan kry? Alright, so julle kan my op e-mail kry. Ek is op Instagram, JRS Thuisen, Facebook JRS Thuisen. Die een e-mailadres wat ek gebruik is jrsthuisen1@gmail.com. En dan my selfoonnommer wat jy my WhatsApp kan kry is 0655968965. Ja. Obviously dit genoemd of even om even in dat jou kijk eens hoe jouw podcast naam is Jaarskone, maar het begint in elkaar, zo niet in een hoekje. Maar wie is in dit gezegd dat het was altijd obviously droomie, maar ze wil altijd podcasting gedaan. En obviously voor die van jullie wat nou de hele tijd luisteren, een baie groot thema aan die gesprekken is obviously die mental health conversation. Dat is obviously baie gewilde, het is populair niet, maar het is een baie belangrijke conversation in die samenleving vandaag. En ik mijn ding is niet hoekom. En de reden kom ik zo vragen, hoekom focus je niet net op rugby mensen? Want obviously op je podcast zit die verschillende, kan ik zeggen, mensen, guest op, wat niet net beschikt naar rugby toe is. Like, mensen een ander sportsoort in zelfs mensen wat niet eens in sport is. Hoekom was dat jouw invalshoek? Jo, weet je, dat dit eigenlijk per toeval gebeurt, maar ik heb gezien in die space, man. Van, kijk, die mensen waar ik opgekeken heb, of waarna ik opkeek, als ons Joe Rogan. Yes. Joe Rogan, Dave Chappelle, Theo Von. Kijk, die bal van het is comedians, bro. Ja. Die bal van het is comedians. Is Kate Williams, Kevin Hart, alle ons. So, ik kijk bij een comedy. Yes. En dat leidt mij dan, obviously, naar een conversation. Joe Rogan, Joey Diaz. Theo Von, allerlei type Anunnaki, yo bro, conspiracy, daar gaat ik weer diep af in die rabbit hole. Yo bro. Maar anyway, so ik heb die liefde voor, maar ik heb geweten hoe om een podcast te beginnen, bro. You know, so toen moest ik obviously uit van zo. Ik heb eigenlijk begin, die eerste podcast naam was The Backroom Boys. Yes. Ik was bij Virgin Active geweest toen ik en mijn andere bra, Josh Barnard, dat is Bernard, maar ja, hij blijft nu in Canada. Shout out voor Josh. Ik en hij begon naar rugby praten. Yes. En hij was geen rugby player niet, maar die bra het een lekker, zijn IQ van rugby was great, man. Als we nou gepraat het, dan zou hij me zeggen, verloor die bokal weer die naweek. En dan zeg ik, hey, what do you mean? Hij zei, no, Pollard can't kick over, of dit, of whatever, man. Say boy. Dan zeg ik, dan beginnen we te praten met bro. Dan lose ons trek van werk, bro. Toen zeg ik van Josh, dit staat de podcast, man. Ja. Toen begon die conversation, man. Ja. En ik zei toen later aan mezelf, nee man, ik heb al te veel van mensen gezegd, ik wil een podcast beginnen. Kom, doe net die ding, man. Get in action. Toen weet je wat gebeurde, die bokken spelen All Blacks. Ik kan niet doen, hij was zo 20, 21, 22. Toen ook op je phone, ik en hij zat toen record dus 2 episodes. Hij was bij begin, dus je zei Genesis van mijn podcast. In the beginning. Ja, in the beginning, ja. In the beginning. En toen begon het, de Backroom Boys. Staan ik nog zo, ik sta niet op die dingen. We staan dus met z'n woorden, ik heb kleren uit. En hij was de Backroom Boys. Toen immigrate hij Canada toe. Toen ga ik Matis Gym toe. Yes. Toen was het wat ik en Dibra Devon Klaassen. Yes. Ik blijf nu in Nieuw-Zeeland. Ik en hij toen begonnen. En Jairskone komt toen van, ik was in een boxing match. Ik was in een charity boxing match. Ook voor mental health. Als die theme, you know. Yes.
het ik gefight. Zo, die naam komt toe, wat ik zit in die corner. Sta in die kop af, hij gaan over rounds 3. Als we net 3 rounds en dan iemand zo fight. En dat is die naam, zij herscoren. Dat is waar we beginnen. Dat is waar we beginnen. Prachtig. Maar jouw naam is Tyrese, maar zij is Gibson niet zo. Ja, nee, hoe stond Tyrese, man? Als hij... Maar ze lijken een beetje zo zijn, hè? Ja, nee. Geen ding van ons Tyrese is nou meeste van onze donker. Meeste van, kijk maar. Kijk, Tyrese. Hij is donker. Als hij lach is, als zijn naam Tyrese. Hij heeft zijn naam gaat zijn. Als zijn naam Tyrone. Ja, iets te zijn, iets met een beetje miaken. Maar net om je toch ook op punt, net om... Ik wil eigenlijk die mensen moeten gaan kijken, man, op YouTube. Als het jaar schoon, daar is die podcast en dan van... Als je nou rugby zoekt, en dan gaan we van die top of my head af. Jammer om je woord te breken. Hoe kom ik wel ingetuned? Hoe kom ik net wel ingetipt in rugby, man? Is omdat die rugby conversation is... Dat is elke tweede wil rugby praten, you know? En om eerlijk te wezen, niet allemaal kan rugby praten. Niks 10 mannen wat voor rugby shows te doen. Daar is klopt ook wat goede shows maken en goede rugby content maken. Ik hou van de backstory, man. Dus zij kan een backstory hebben van enig iets. Ik hou van, als ik het like, dan zal ik je zeggen, kijk, hier komen ze in een episode, man. Verstaan? Toen komt het nou uit dat ik om eerlijk te wezen, ik denk ik het zeker 3 rugby episodes. Door Kraak, Botla, Kreekberry. Daar is zeker 3. Die laatste was zeker nou die Gel Squad. Ja, maar Gel Squad was meer een vlog geweest, een documentary. Ja, het was meer dat, ja. Maar zoals het opgaat voor niet iemand buiten rugby. Voor Denver, vragen hoe het opgaat. Voor para-athlete, Paralympic shotput. Cohen noemde ze omgaat. Dan heeft zij die Belgische, de kerstlied, right? Ja, Thomas. Hij was een goede episode. Ja, het heeft nog een Duitser ook opgehaald, wat ook atletiek doen. 400 meter. Ja, ze ja. Maar het zei hij laat me niet was ook daar, wat ik kom bij het. Maar ik is een content junkie, jong. Die was geleerd. Ik wil me goed kijken in de weg. Oké, ik zal het nou lijken om te weten. Ja. Waar het story begint, Cohen, wat weet je hoe het dan begint? Hij geoefend aan, hè? Een jaar voor onze episode. Toen ik nog niet zo hot in die podcast, ik net begin. Toen neem ik een foto met hem. Toen zei ik, nee, die was ik cool op. Een jaar daarna, toen kom ik terug. Toen kreeg ik hem op die pool en ik moet die pool van hem opgemaakt of toegemaakt of iets. Toen zei ik van hem, ik vat de kans, man. Ik zeg, hey. Hij kan niet zeggen ja of nee. Ik zeg hem, yo, chat. Hey man, it's nice to see you, whatever. Listen, I actually do a podcast. Ik gooi hem altijd zo, man. Zit zo nonchalant. I'm actually doing a podcast and I would love to have you on. To say, I'll come on. Monday, 10 o'clock. Ik weet, hij denkt, ik kan het niet doen nu. Van ik kan mijn landjes hier na 12 vat. Ik zei voor hem, ja, ik doe het. Ik ga het away maken om het te maken, ja. Toen gebeurde het en ja, om jullie te weten, episode heeft nog niet bij views. Ja. Van, ach, ik weet niet man, dat is maar net. Maar het is niet special, though. Ja. Ik heb de French Olympian ook opgehad. French gold medalist. Hij man was een French, hij is in een grotere chat. Hij was een French record holder, bro. Ook in die pool. Ja. Nee, in die pool, brother. Harry Hilton was ook op. Yo, my cousin, hij was great, bro. Harry Hilton was ook op. Je moet voor mij krijgen, bro. Als je voor mij kan krijgen, hij was great. En hij, vandaag zijn hele story gaat om mental health. Zijn hele comedy is gechanged, man. Nee, mental health. Ja, hij is humble, bro, man. Hij is great. Nice. Ja, ons, Hoe zou je amper klaarmaakt, hoe ze nog eens gepraat over die naweekie. Ons kan net zo vinnig over een gesels het over. Kom ons begin maar met jou span. Ja, het gewin. Wat is er gedacht van de performance? Wat is er gedacht van de performance? Hoe wie? Over die opbrengst. Even kijken. Ik weet eens een keer verweten. Maar het was een nat game geweest, obviously. Maar voor mij was het erbij. Was hij blij is low? Was bezig, maar wat was al klaar? Klaar verloren. Klaar, zo Kio. Voor die opbrengst en die eerste game. Dat is een opbrengst? Ja. Oh, ik zie dat die tricks weer. Ja. Sorry. Woe! Al met tanden uit de mond. Nee, is er weer. Hij is nou in een sprongbok. Het is een sprongbok, ja. Oh, dank je toch. Wat wil ik nou gezegd? Oké, als ik nog gewinnen, die sprongbok is te gewinnen.
Jo, maar hoe het ons zo die bokken nabij gespeeld? Hoe meen je? Het is close. Het was close geweest. Dat zou misschien 4 fase 10 hebben in een pak zo gewinnen. Maar ons is altijd in de game. Dan hebben we een vloek geweest. Nou, niet een vloekje, maar het is maar net... Ik denk dat je kan... Ja, Kofi. Wat denk je van Sasa, man? Zijn performance? Wat dan nog? Van Sarah of van... Vorige nou. Dit is world class, ja. Een van die world class. Een van die beste individual 10 performances dat ik nog gezien heb. Zieke sinds kaart. Maar denk je is zuinig geweest? Ik heb die game gehad, kijk. Ik denk jij was zuinig geweest. Hij heeft net opportunities gebruikt. Toen we daar moest geweest het. Misschien in die game wat nou voorbij geweest het, was hij misschien een paar keren wat hij moest gepast het, you know. Ja, die vorige game was hij waar hij caps laat en hij moest net offloadje gegeven, maar je kon niet weten of hij misschien gezien het of niet. Maar voor mij niet een high game, in mijn opinie. En zij, wat zit er? Lijkt alsof zij dingen Nee man, ik zal niet zeggen zijdig, maar hij moment wat hij wat al 50-22. Toen ik denk, Keinen kon eerst bij die bogen komen. Dat is hij, ja, dat zie je. Hij heeft het gezegd, hè. Toen maak hij... Zijbal. Ja, toen Keinen... Gelos. Nee, maar Sasa vat het ik is dan nou die hele ding. Hoe moet zijn nou komen scoren? Ik is dan nou hier, is niemand die... Dat ik op die bal dik... Eén ding wat ik hoop van Sasa, hè. Ik weet allemaal Parijs ommers nou en anders. Ik hoop net dat die media gaat hem niet trijprik zoals ze met Mani gemaakt hebben. Ik heb van Mani baie gedefend. Ik kan teruggaan naar mijn social media. Van de kraakse episode dat we het gepraat over Mani. Ik heb van Mani keer op keer gedefend. Ik heb het gevoel, ik moet die man defend, man. Ja. Ik ken hem niet. Ik heb hem al gaan moeten, maar ik ken hem niet zoals hij niet. Ja. Ik heb het gevoel, ik moest hem defenden. Altijd. Maar die dingen is ook, dat is kwijt wat je zei van die thema van met Sasa afkrijgen. Ik denk dat is alweer niet, maar hoe zie je dat je niks kaarten eigenlijk? Ja, moet niet hij doen. Laat hij ook niet spelen. Hij is bij je goed. Kijk maar, hij resemble bij je kaarten. Ja, maar nog steeds met like, hoe hij gezegd is. Want kaarten is kaarten. Nou kom je niet aan en dan wat. Verstaan? En maar voor mij nog steeds is Mani die bokken zijn beste 10. Hij is die 10 wat die bokken gaat. Mani is... Ik hoef van een flyer wat die man nou rondom hem kan kwijt. Hij is zo mee. Als een flyer individual game moet je zeggen, kwijt. Maar de flyer wat kan space maken voor die andere man, of die andere man kan het zijn, gevaarlijk. Weet zoals ik denk, wat ik kijk, nou, zij moet adversity in je life om een zekere persoon te raken. Betekent dat zij klaarsteekt, maar die diversity houdt niet voor je karakter meer in allemaal like goed. Dus in mini move waar hij nou schreef Japan toe is weer weg van die media af en hij gaat onder Guinea in Kuwait Cooper gaan hij guideboard in termen van game management. Ik heb nou een podcast. Is dat nog aan te spelen? Spelen we nog? Nee, alles klaargemaakt. Hij was ook een great combo geweest. Oh, de coach alles toen altijd klaargemaakt. In Japan in Mani. Waar Mani naartoe gaan. Oké. Is amazing. En ik heb de podcast nou weer gekeken in termen van Kuwait Cooper en Sanebel in hoe Kuwait Cooper die game uitbleef en zei van like, kijk, mijn span moet hier wees in hij positie hoe mijn game te kijk, ik denk Kuwait was een van die greatest geweest. Ja, hij was. Kuwait zo, kijk om eerlijk te wezen, mijn star was Spencer geweest. Spencer. Ja. Hij was goud voor mij geweest. Maar na hem heeft Kuwait gekomen. Zijn ze die game. Toen vat het een zelf met Sanibel. Sanibel 12 vat. Ja. Dus het joh, wat is die? Toen kon voor lauw. Ja. Toen kon voor lauw. Min hij bollen in de lucht. Je mensen hadden nou om. Ik weet vertel nou die dag, ik keek ook aan de podcast wat hij, ik denk het was een Australian player. Hij zei van Lau is die tafste player om te spelen. Ooit. Als hij dat toespeelt. Hij game gaat zo in. Hij zei moeilijk wat zo gezegd voor die Oblex. Maar ze paar ons wat het gepraat heeft. Hij zei voor die Crusaders in die waar het is. Ik hoop het toch gezegd. Oh bro. Hij kan niet man. Ze moeten hem niet met contain. Hij kan niet met Jordan. Hij is zo Michael Jordan. Nou, hij heeft zo Australië span doen diezelfde wat Rassi nou doen nog eigenlijk. Hij heeft let's say voor Israël van Lau. Even een afskoppen. Wie gaat het zijn bol? Hij heeft voor hem gebruik van hij specifiek goal. Hij Bion Basson. Ja, Bion Basson was een van ons top. En daar is bij ons wat hij goed kan doen, bro. Ja, Corey Zane. Maar dat is een hele... Van Lau was hij altijd met bro. Lijkt voor mij in mijn opinie. Maar hij in die lucht. Maar hij heeft die frame ook gehad. Ja. Hij man heeft die frame, hij heeft die arms, hij heeft die
In het EFL gespeeld ook zo. Ja, Maak bro. dit 3 coats. 3 coach. 3 coats, bro. Dat is mannen wat hij kan doen. Dat doen nee. Maar Sanibal was hij was Maar ja. geweest. Maar Pep toen bijna niet, like, wat ik nog van gepraat heb. Hij is dier diversity, hij gaat nou lekker oor, hij gaat nou lekker zijn kop clear maken. En hij terugkomt, is hij die number 1 flyer voor de bokken. Hij is klaar, in mijn In opinie. die World Cup. Oh, oké. Zijn skoppen is uitgezocht. Dan zie je Rassie gaan van boos als het. Alle 3 gaan. Nee. Alle 3 gaan. Hij is zijn Pollard. Ja? Jo, maar Pollard is... Kijk hier. Pollard is ijsmeer. Pollard is ijskoud, meneer. Ijskoud. Ijskoud. Voor hem, het is meer het krijg een manier om... Kijk, hij die moet de beet te World Cup voorkomen. Kijk, je man niet om bijvoorbeeld zo lekker begin. Ja. Maar Kijk hij semifinal, toen zien Rassie, die zie je game voor mij. Kijk, maar hij vorige World Cup was heavy geweest. Maar op je hart. ik wil gewoon de laatste stukjes even hoe we afgaan. We gaan oor. Dan dit gewoon naar Andina. Zoals Sasa is een baie individuele, brilliant player, right? Wally is nog bezig om uit te gaan, right? Dan zijn die like, als oors voor Pollard, want we zijn altijd voor Pollard en voor Wally samengespeeld, voor je tackling game en alles. Dan willen niet als oors voor Pollard 10 kies, want Pollard is hier creative flyer, hij is ijskoud, zit je in die corners, krijgt die bal, paas in die bal. Maar als oors voor Sasa op fullback moet en hij spaak moet brengen wat Wally brengt. Hij kan weer. You get what I'm saying? Hij kan weer. Kijk je voor Sasa of een Mane. Hij rotate. En dan op 12, als hij die hele tijd voor Damien wil spelen, de Allen, dan kan hij voor Willems spelen. Of als Sasa een klein, of zij kan even voor, ik zal even zeggen voor Pollard 12 op 12? Nee. So wat hulle basically is geef vir Pollard iemand wat die attack kan halen. Loop vir jou, ja. En net fokus op die skoppen en net fokus op dat die team in die regte positie speel. Dus je brein op je veld. Daar is die ding, ja. Want Wally altijd, hij was, Pollard en hem, Wally. Hij gaat die bal achter. Kijk, wat doet Wally nou met die ballen? Hij kon het op. Hij is voor mij uit de kwijt, als Wally van die bokken af gaan ballen toe, als lekker die speel met klinknetjes. Want hij trekt hij toe, nee. Allemaal gaan waar hij speelt. Kijk, maar die ballen heeft iets jawel gekregen nou met in Akkers kreeg nu een Kwai Foundation. Hij kreeg Great Foundation met de youngsters, bro. Serfontein, Pollard, Holko. Ik was verbaasd dat hij me teruggebracht voor Serfontein. Ik was glad niet verbaasd, ja, dat wil winnen. Ik was een groot Serfontein fan. Nee, kijk, ja, hij is niet meer. Het is niet meer. Nee, hij moest bijna meer boktoetsen spelen. Hij moest bijna meer spelen. Die Stormers actually. Ja, was doen. Kijk, maar die Stormers lijkt nog goed, hè? Heel goed. Ik was nou niet daar op het stadium. En ik denk nog, die zie je Sasa in heel veel gaten. Hij is nuts. Ook is waar ik is dat zo. Als hij maar nog wat terug. Maar weet je waar Carol's voor hulle? Bij die front, die pak. Die pakken solid, ja. En welke ook nou nog terug. Hij is wat ook niet laatst jaar gelekkerd, man. Want Kutsof was uitgewist. Eén vraag maar leren. Maar al die ouders, die Thomas nou ook youngsters. Ja? Allemaal youngsters wat nou, allemaal nog proof, man, you know. Proof. Anyways, guys. Ons is alweer hier voorbij. Ach hier. Maar ik wil voor alle luisteraars zeggen wat nou is. Baie dankie dat jullie naar ons geluisterd het. Baie dankie JR dat jij voor ons kon joinen. En van mijn kant af. En van mijn kant af. Daar is Tyrese. Daar is Jankis. So, ik wil net voor jullie zeggen, als duizelig eiers en koekjes. Cheers. Yo, man. Zeg brassen wat voor jou afdruk, krijg vrienden wat voor jou motivate. Want hier vanaf ga ik aankap, bij volgende zin ga ik hard zitten. Ze moet opstaan van het zijval, van wat ze jou zeggen plat nee. Ze moet zelf liever schoppelen goed, zeg ouwe raak, houd op je tijd. Zeg brassen wat voor jou afdruk, krijg vrienden wat voor jou motivate. Soos die. Soos raak dingen te veel, maar ik drink aan me en nog steeds mijn brother, hold on. Te veel waar ik mijn delen, soms wil ik ook neer op gieber, ik hold on. Soms zeg ik me als een